Ah, mooi. Ik wilde vroeger met jou hebben over het accepteren van cookies. Soms kreeg ik deze vraag op het internet. Accepteert u ook cookies? Ja hoor, was dat nou weer? Cookies ben altijd goud, ja. Tenminste, het moet wel grunnige cookies wezen, ja. Oh ja, kniepertjes. Oh, de echte, zo lekker, de grunnige kniepertjes. Of dit ben de chocolade cookies. Ben ook lekker, ja. Cookies met chocolade. Oh, wacht. Dit ben de echte gunnige meelkaukies. Oh, en dit zijn de echte grunnige speculooskaukies. Door vreet ik ook mijn japje op, ja. Ja hoor, altijd jong cookies accepteren. Dozen om al die lekkere cookies te laten liggen. Dat duurt er nooit. Opvreet die bouwder. Hier maar met die cookies. Een kaukie van Eik Deeg. Jank het.